Hier op de markt, midden in Dokkum, is grote paniek. Het wordt de Spaanse soldaten steeds hieter onder de voeten, want de opstandige boeren, burgers en geuzen die nemen steeds meer van Dokkum in. En daar zijn de Spanjaarden natuurlijk net mee eens. Zij zetten daarom alles op alles en zie je het letterlijk heger op. Een paar Spaanse soldaten verschuilen zich in de abdijtoren en dit is nog net meer te zien, maar we weten dat die hier stie op de markt in Dokkum, want de contouren van het fundament zijn nog wel zichtbaar. Al wie deze toren wel een stuk heger, ik sta hier nu op 18 meter hoogte te vertellen, maar de abdijtoren wie wel zo'n 20 meter hoog. De Spaanse soldaten die zich hier verstapt zijn, die wien aardig slim. Het wien namelijk net alleen een heel veilig plak, maar vanuit deze hichte hier zit een fantastische positie. Ze konden alles in de gaten houden. En dus ook de plakken waar de verdediging van de vijand minder wie. En dat wie bij de handspoort. Maar dat wie net het enige wat ze zeggen. Vanuit deze hichte konden ze alles zien, maar dan ook alles. Wat net alleen wie in de Spaanse soldaten en de geuzen en de opstandige boeren en burgers belutsen bij deze opstand, ook het leven van de onschuldige burgers werd enorm aantast. En dat onschuldige burgers, zoals Do en ik, de dupe binnen oer oneenigheid oer een stuk loon of geloof, is nou ook altijd nog een ding. De verdediging bij de handspoort wie dus zwak, maar om zeker van hun zaak te wijzen, schakelden de Spanjaarden extra hulp in. En hulp, dat kwam er zeker.